Ik zou werken, Milo traag. Ik zou gaan, Milo bij. Ik zou slapen, Milo droomie. Ik zou eten, Milo komen. Ik zou drinken, Milo baby. Ik zou spelen, Milo honger. Ik zou bellen, Milo jammer. Ik zou douchen, Milo banja. Ik zou spreken, Milo papja. Ik zou wachten, Milo warda. Ik zou koken, Milo cucina. Ik zou tv kijken, Milo wat television. Ik zou zingen, Milo canta. Ik zou studeren, Milo studia. Ik zou wandelen, Milo cana. Ik zou schoonmaken, Milo limpia. Ik zou vragen, Milo puntra. Ik zou zwemmen, Milo landa. Ik zal een boek schrijven, Milo skippy een boekie. Ik zou koken voor mijn familie, Milo cucina pa mi famia.